Jongens, dit is het grote moment. Het wordt spannend. Veel gewoon bekendmaken wie onze hoogheid van dit seizoen is. De erepresident zit bij hem, gaat hem naar binnen halen. Wat kan er voor u hem vertellen? Nee, nog niks. Hij Nog moet hem niks. eens binnenhalen. Oh, de kuppen. Oh, Oh. het Frans is. Oh. Is het dan toch Frans? Oh. Vrienden hem. Oh. Onze prins Wat kan ze ervan kwijt, Erik? is blond. En blond. Is blond. Oh. Wat kennen we nog kwijt? Dat is geen tegenpool. Is geen tegenpool. Oh. Wat kennen we nog kwijt? Weet ik niet. Hij zit aan voetballen. Oh ja. Zit op voetballen. De aarde gewoon te doen zijn. Oh. Hij is onze nieuwe hoogheid. Hij is er. De muts gaat op. Frank Groen. Tata! Frank Groen. En dan staat er weer. Hij is er dan! Prins Emil Lierse! Wat gaat er door je heen? Ik ben er stil van. Dat is er stil van, heerlijk. Nu, Emil, het is ook tijd dat ze regeringspunten is bekendmaken voor de komende jaren. Jij mag de scepter, daar kan ze rustig vuur lezen. Ik, prins Emil de Eerste. Heer. God, daar komt hij nou weer ertussen. Ik, prins Emil de Eerste. Heerser over het Rijk van L11. En ja, ook over Maastricht. Zag je Allah? Goed zo. Maak hij bij mijn 11 regeringspunten bekend. Allah! Ten eerste, dat alle lui die na 22 BR mijn achternaam nog goed schrijven, gratis en voor niks naar de optocht van Heerlen kunnen kijken. In de stad of op op tv. Heerlen! Hallo, Heerlen! Dat is vastelovend. Ten tweede. Dat Paul en viool voor altijd blijven rijmen. Ja! Ten derde. Dat alle lui die bij het Prinsenrooien met Pollux aankomen, voor mij een enkeltje Amsterdam Bijlmer Arena krijgen. Ah! Ten vierde. Dat alle kinderen non de jus toes oefenen voor wat ze hebben opgekregen hier op de muziekschool. Ah! Ten vierde. Dat mijn voornaam door alle lui met veel letters wordt geschreven. Dus niks, geen E erachter of een E in het midden. Het is E, M, E met een puntje L. Allah! Ten zesde. Dat voor een keer een boetezitting bij mijn vriend in Volendam organiseren. Ten zevende. Dat Trump even wacht met al die strongs tot na de vastelovend. Allah! Ten achtste. Dat de Prinsencommissie van L11 mijn opvolger gaat eerder vreugd dan 2 stond van tevoren. Allah! Ten negende. Dat de receptie plaatsvindt met vastelovend op het Pancratiusplein in ons leefstad. Heerlen, Allah! Ja. En dat de lui die niet kennen, mag maar even feliciteren in de comments. Hoe zegt ze dat? Die jongen. Allah! Ten tiende. Dat de Mijnschadefonds 11% voor gidder bedrag uitkeert in consumptiebonnen! Allah! En de laatste. Ten 11e. Maak allemaal geen zeik of stront ouwer. En geniet van een vastelovend. En alles! Oh,
met ons de goeie hebben